En we beginnen met het bericht dat er zorgen zijn over mogelijke escalatie van het conflict. Het gaat natuurlijk over het conflict tussen Amerika en Venezuela, heel dicht bij Curaçao. En alle 4 fracties in het Curaçaose parlement hebben een brief gestuurd aan de voorzitter. Daarin vragen ze om een niet-openbaar overleg, het zogenaamde seniorenconvent, waarbij vertegenwoordigers van alle partijen aanwezig zijn en waarbij de dingen die worden besproken vaak geheim zijn. Het gaat over de conflict tussen Amerika en Venezuela en daarom kan wellicht niet alle informatie naar buiten worden gebracht. De verschillende fracties willen meer weten over de mogelijke gevolgen van het conflict voor de nationale veiligheid van Curaçao. En ze maken zich zorgen dat de recente militaire acties in het Caribisch gebied ook gevolgen voor ons kunnen hebben. Op 25 augustus was er al een seniorenconvent geweest onder leiding van minister-president Pisas, maar daarna is de situatie alleen maar verergerd, toegenomen. Amerika heeft heel veel militair materieel voor de kust van Venezuela gestuurd. Er zijn boten, er zijn vliegtuigen, er zijn meer dan 20 bootjes geëxploiteerd, of tenminste, die zijn opgeblazen. Er zijn meer dan 75 mensen al omgekomen op die bootjes. Dus de situatie is dermate ernstig dat de fracties van het Curaçaose parlement graag meer